We zijn gewend om voor alles 2 stempels te gebruiken. Vrouwelijk of mannelijk. De letters LHBTQIA+ maken het spectrum breder. De L staat voor lesbisch, dan voel je je vrouw en val je ook op vrouwen. De H staat voor homoseksueel, dan voel je je man en val je ook op mannen. En de B betekent biseksueel. Dan maakt het je niet uit wat er tussen de benen te vinden is. Je valt op een mens. Ik ben bi. En zit je dan precies 50% hetero, 50% homo? Nou, op dit moment meer hetero. We kunnen samen over mooie vrouwen praten, dat vind ik leuk. De T staat voor transgender. Dat betekent dat het geslacht waarmee je geboren bent niet past bij hoe je je voelt. En ik wil gewoon die borstoperatie gehad hebben. De Q staat voor queer. Die term wordt gebruikt voor en door mensen die zichzelf niet willen identificeren met een vaststaande gender of seksuele oriëntatie. I staat voor intersexe, dan ben je geboren met zowel mannelijke als vrouwelijke geslachtskenmerken. En toen zeiden ze tegen mijn moeder, we hebben testicles aangetroffen in uw dochter. En de laatste letter van deze reeks is de A. Deze staat voor aseksueel en dan voel je je niet seksueel aangetrokken tot andere mensen. En ik zie seks hebben altijd een beetje als boodschappen doen. Ik vind het gewoon heel saai en het doet niks met me en ik vind het niet interessant. En heel even nog, voordat ik ga, want een letter die er niet tussen staat, maar wel net zo belangrijk is de N van non-binair. Ik ben geen jongen. Sorry, ik had niet gezien dat je een meisje was. Sorry. Ben ik ook niet. Veel mensen die non-binair zijn, worden graag aangesproken met de genderneutrale voornaamwoorden die of hen. Als je twijfelt hoe je iemand aan mag spreken, vraag het dan gewoon even.